Ongemerkt smeren we behoorlijk wat PFAS op ons gezicht. En organisaties maken zich zorgen. Bijvoorbeeld over de jeugd. Kinderen beginnen op de 10e, 11e, 12e zich al op te maken. Ja? Die zijn aan het experimenteren, die kijken naar influencers. Ja, die kinderen doen het allemaal na. En verder in deze Zeeland nu. Ontslagen na fusie met Landel Green Parks. En brandalarm blijft maar afgaan in Axel. Goedenavond. Zet een waarschuwing op cosmetica-producten waar PFAS-chemicaliën in zitten. Dat wil het Zeeuwse PFAS-team van vrouwenorganisatie Vrouwen van Nu. Die wil zo snel mogelijk een algemeen verbod op PFAS, maar tot die tijd moet er dan in ieder geval betere informatie komen. Ga je nou naar de drogist en je wil iets van cosmetica kopen? Nou, de lettertjes zijn zo klein, je hebt al een vergrootglas nodig om het te vragen. En daar moet verandering in komen, vindt onder andere het team PFAS van de vrouwenvereniging Vrouwen van Nu. De aanwezigheid van de PFAS-chemicaliën in verschillende soorten cosmetica baart hen zorgen. En terecht, volgens de Stichting Tegengif. Zij lieten een aantal producten testen op PFAS. Bijvoorbeeld op deze rouge staat dan PTFE. Dat is Teflon. Ja, dat moet je maar weten als consument dat dat PFAS is. De PFAS in cosmetica dringen volgens professor Jacob de Boer de huid binnen en komen zo in het bloed. Daar breken ze zeer langzaam af en worden gelinkt aan allerlei ziektebeelden. Voor de Zeeuwse Vrouwen van Nu een schrikbeeld als het gaat om de jeugd. Die beginnen op de 10e, 11e, 12e zich al op te maken. Ja? Die zijn aan het experimenteren, die kijken naar influencers. Ja, die kinderen doen het allemaal na. En die denken dat, ja, je kunt het toch gewoon kopen, dus dan is het toch gezond. Wat er natuurlijk ook gebeurt is met al die producten die je op je huid smeert, je spoelt ze ook weer af. En het komt ook weer in het milieu terecht. En zo komt het later weer bij ons terug. Dat vinden we ook heel zorgwekkend. Een waarschuwingsverplichting zou vanuit het ministerie van Volksgezondheid moeten komen. Maar die zien daar vooralsnog geen aanleiding toe. Het feit dat een product PFAS bevat, betekent niet meteen dat het product ook een risico vormt. Dit hangt af van de concentratie, het gebruik en de blootstelling. Elke vorm van blootstelling moet worden tegengegaan. Dus het informeren van consumenten is volgens mij niet zo heel erg ingewikkeld. Dus ik vind dat dat ook een taak is van de overheid om ervoor te zorgen dat consumenten weten waar PFAS in kunnen zitten en wat je kunt doen om het te vermijden. De Zeeuwse Vrouwen van Nu richten zich niet zozeer op de overheid, maar op de consument. En als wij blijven consumeren, dan blijft de producent produceren. Maar als ze niet of steeds minder gaan verkopen, dan moeten ze zich achter de oren krabben van hé, ons product is niet meer gewild, dus dan moet er toch wel iets anders, moeten we iets anders gaan bedenken. Op de website van tegengif.nl is te zien hoe je PFAS in cosmetica kunt herkennen. Ook op de website van waarzitwatin.nl is informatie over PFAS in producten te vinden. Recreatiebedrijf Roompot gaat medewerkers ontslaan. Vooral op de kantoren in Goes, Den Haag, Zwolle en Uithoorn. Roompot nam recent Landel Green Parks over, waardoor dubbelfuncties ontstonden. De ontslagen betekenen dus niet dat het slecht gaat met het bedrijf, stelt Roompot. Het is eigenlijk een logisch gevolg van dat twee organisaties verder samen de toekomst in willen. En waarbij je dubbele functies hebt. De ondernemingsraad van Roompot laat weten dat iedereen wel wist dat dit zou gaan gebeuren, maar dat er nu veel meer ontslagen vallen dan werd verwacht. Volgens de OR heeft Roompot dan ook nog nooit zo'n grote ontslagronde meegemaakt. Het nieuws slaat daarom in als een bom. Volgens Roompot is niet precies te zeggen hoeveel mensen ontslagen worden, maar volgens vakbond FNV gaat het om ongeveer 100 mensen. Het CDA in Rijmerswaal dient vanavond in de gemeenteraad een motie in voor zo ongeveer 130 asielopvangplekken in de gemeente. En daarbij gaat het voornamelijk om kleinschalige opvang van gezinnen. Aanleiding is de spreidingswet die vandaag in de Eerste Kamer is aangenomen, om asielzoekers beter te verdelen over alle gemeenten. Boerderijen, kerken, molens en andere rijksmonumenten krijgen 1,2 miljoen euro extra van de provincie voor restauratie. De subsidie moet individueel aangevraagd worden.
Voldoe je aan de score, dus aan een bepaald aantal voorwaarden waar je aan moet voldoen, dan krijg je van ons de subsidie en dan mag je het gewoon zelf met die subsidie gaan restaureren. In totaal is er een extra budget van 2 miljoen. De rest van het bedrag gaat naar onder meer educatie. Want als je iets wil restaureren, dan moeten jonge mensen ook al weten hoe doen we dat precies. Dus als iemand de opleiding volgt, dan zal die heel specifiek ook lessen krijgen en dingen meekrijgen en gaan doen in de praktijk, bijvoorbeeld via stages die te maken hebben met het restaureren van oude objecten en panden. En met het extra geld is er voor de komende paar jaar in totaal 8 miljoen euro beschikbaar voor cultureel erfgoed in Zeeland. Bij woonzorgcomplex De Welstede in Axel blijven ze maar worstelen met het brandalarm. Dat blijft afgaan op onverwachte momenten, terwijl er op dat moment helemaal geen brand is. De klachten die zijn er al langer, maar een echte oplossing is er nog niet. Het brandalarm in De Welstede loeide vorige week 3 kwartier achter elkaar. Bewoners waren in de war, niet zeker of er echt brand was. We wisten niet wat het was, dus het is allemaal weer overgegaan. Maar 3 kwartier is heel lang. Als je op dat geluid moet luisteren daar. De buurman rechtover die zei, ik ben hier komen wonen voor mijn rust, maar... Dat is niet gelukt? Dat is niet gelukt. Nee, dat is niet gelukt. Nee, dus. En vrijdag was het 3 kwartier het alarm. Dus ik schrok er wel echt van dat dat zo lang duurde en zo leven was. Ik kan het heel goed begrijpen, sommige mensen. En ja, hier ook op de gang ook een vrouwtje echt, die was ook weer een beetje over het toer. Ja. Het is de 3e keer nu dat het gebeurd is. Tenminste, toen ben ik maar even gevlucht die morgen. En nu, vorige week kon ik niet vluchten, want had ik visite, dus... Volgens woningcorporatie Woongoed Zeeuws-Vlaanderen speelt het probleem in veel woonzorgcentra, wanneer oudere mensen op hun kamer gaan koken en er dingen mis kunnen gaan. Nu moeten er mensen uit Vlissingen komen om het alarm in Axel af te zetten. Woongoed Zeeuws-Vlaanderen zoekt daarom vrijwilligers, zodat in het vervolg mensen in het gebouw zijn om het alarm af te kunnen zetten. En zojuist komt het bericht. Een aantal mensen heeft zich inmiddels aangemeld bij Woongoed Zeeuws-Vlaanderen. En hen wordt door de woningcorporatie uitgelegd hoe het alarm daar bediend kan worden. Het Zeeuws middelbaar onderwijs werkt er hard aan om de leesvaardigheid van leerlingen op te krikken. Nederlandse 15-jarigen lezen in vergelijking met hun Europese leeftijdsgenoten bar slecht en ook heel weinig. Docenten zetten alles op alles om de Zeeuwse jeugd weer aan het lezen te krijgen. Op het Goese Lyceum doen ze dat onder meer door voor te lezen in de klas. Dus lees even mee op bladzijde 5 en wees stil. Komt-ie. Vroeger speelden we het. Voorlezen aan 15- en 16-jarigen. Bij docent Nederlands Anouk de Gardijn is het een vast onderdeel van het lesprogramma aan haar leerlingen van het VMBO van het Goese Lyceum. Want, uitzonderingen dagen laten, het gaat slecht met het lezen, merkt ook zij. Klaas is 10 minuten ouder dan Kees. Dus wat uit de landelijke onderzoeken komt, dat het niveau gewoon achterblijft, ja, dat zien wij hier ook, dat herkennen wij ook. Dus ja, ik maak me daar best zorgen om en wij zijn ook heel hard aan het proberen op allerlei manieren om toch die motivatie een beetje erin te krijgen en leerlingen hopelijk plezier in het lezen toch bij te brengen. En bij sommigen lukt dat gelukkig wel, maar ja, er zijn helaas veel leerlingen die dat niet graag doen. Lees jij wel eens? Nee, eigenlijk niet. Alleen op school dan, als het moet. Maar dan eigenlijk ook niet heel veel. En hoe komt dat? Ik vind het echt helemaal niet leuk. Ik vind deze echt saai eigenlijk, om eerlijk te zijn. Als ik een goed boek heb, dan wel. En wat lees je dan? Romans vooral. Het was kort na zijn 4e verjaardag toen we hem voor de eerste keer lieten meedoen. Voorlezen in de klas is één onderdeel. Zelf een boek mogen kiezen en dat uitlezen is een ander belangrijk deel. Een boekverslag maken hoeft niet, want dat plukken ze zo van internet. Het gaat er volgens de docent om vooral plezier in lezen te krijgen. Want kunnen lezen op eind VMBO-niveau is zo belangrijk, zegt ze. Dat is het niveau dat je nodig hebt om in de maatschappij te kunnen functioneren. Dus om brieven van de overheid te begrijpen, om welk werk je eigenlijk ook gaat doen, instructies. En daar werken we naartoe. Ja, Marieke Kerklaan, redacteur Zorg en Onderwijs. Ja, we scoren dus in Europa, als het gaat om leesvaardigheid van 15-jarigen. Dan zijn we geloof ik een van de slechtst presterende landen. Hoe kan dat nou? Ja, dat klopt.
staan helemaal onderaan. Alleen Griekenland doet het slechter. Ja, er wordt gewezen naar de invloed van mobiele telefoons, de afleiding daarvan, dichte scholen tijdens de coronacrisis. Maar ja, goed, dat speelde natuurlijk ook allemaal in die andere Europese landen. Waarschijnlijk heeft het ook te maken met de manier van lesgeven op leesgebied. Er wordt veel nadruk gelegd op hoe te lezen en minder veel op vaak en veel lezen, wat natuurlijk weer beter is voor je woordenschat. Nou zagen we beelden van het Goesje Lyceum, maar hoe pakken ze dat nou aan op andere scholen? Ja, eigenlijk zijn alle Zeeuwse middelbare scholen er wel mee bezig op de een of andere manier. Ze zijn er samenwerkingsverbanden met bibliotheken. Die hebben daar gezellige leeshoeken om die leerlingen maar te stimuleren. Boekentips via TikTok. Alles om dat lezen maar laagdrempelig te maken en ook daar weer plezier in te krijgen. Maar blijkbaar gaat het niet alleen om de scholen, ook de ouders moeten aan de bak, hè? Ja, dat klopt. Ik bedoel, je kunt als school en als bibliotheek nog zo je best doen, maar als je dan als 15-jarige naast je ouders op de bank ploft en die zijn alleen maar met de mobieltjes bezig, dat schiet natuurlijk niet zo heel erg op. Kijk, we hoeven natuurlijk niet allemaal meteen Multatuli te gaan lezen, maar meer en beter lezen, dat kan echt niet zonder invloed van ouders en de hulp daarbij. Marieke Kerklaan, dankjewel. Het begon vanochtend helder met opklaringen, maar vanmiddag trok er een regenfront over Zeeland. En ook de komende dagen is het een afwisseling tussen regen en opklaringen en de temperatuur schommelt rond de 10 graden. En de wind gaat ook weer toenemen tot zelfs windkracht 8 aan de kust. Ja, je zou kunnen zeggen de ene storm volgt de andere op, maar dat betekent niet dat we ook snel weer een NK tegenwindfietsen krijgen op Neeltje Jans. En waarom dat is, dat leest u op onze site en op onze app. Want de organisatie van zo'n evenement heeft toch meer voeten in de aarde dan je zou denken. En tot zover deze Zeeland Nu van dinsdag 23 januari. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.